krijg. Is het een vogel? Nee, dat is het niet. Het is Megamindy die je aan de hemel ziet. Waar gaan we nu weer misdaad bestrijden? Amerika! Maar dan moeten we eerst meer te weten komen over Amerika! Laten we naar de reisagent gaan! Oké! Het is Megamindy die je aan de hemel ziet. Nou Megatobi, heb jij een bril op, man? Megatobi is keizem, hij heeft een bril op. Nou, je lijkt verdacht op een vrouw. Hier. Nee. Nee. Amerika! Ja! Woe! Oké! We hebben Amerika gevonden! Oh yeah! Het boek staat erop aan. Los Angeles voor. En dan Californië.